Wat we hier nu aan het vieren zijn, is eigenlijk de 10e keer dat de Nederlandse club de organisator is van deze rally. En daar zitten iedere keer 5, soms 7 jaar tussen. Dus sinds 1958 is dit de 10e keer dat wij hem organiseren. We enjoy very much. We impressed the International Bugatti Rally. At first, we attended the 2008 100th anniversary at Maremma, Italy, and then last year, we went to Spain, and we have many. We got many friends
then we want to attend every year. Ne? And madam, how is it to sit in a small car like this one, so close to your husband? Yeah, I love him very much. Ja, midden tussen alle internationale gasten van de Bugatti Meeting zien we hier een meneer uit Vaals. U bent oorspronkelijk uit Vaals, nietwaar? Ja, ik ben in 40 in Vaals geboren. Ik ben geboren in Strohuis. Daar hangen nu nog foto's van in het Van de Valk Hotel in Vaals. Waar zouden de oude Vaalsenaar u van kennen, de zoon van? Mijn vader was standaards in Vaals en mijn moeder was apotheker. En die hebben dus erg lang toch in Vaals gewoond. Want ik denk dat die weggegaan zijn in 69. Ja, allemaal vorige eeuw. Voor de Bugattist is het een machine die leeft. Met karakter, met slechte buien, met vaak hele goede buien. En dat geeft een bijzondere relatie met de auto. En het leven is ook niet altijd simpel met de Bugatti. Maar als het allemaal loopt, dan is het fantastisch. Nu heb ik op de deelleverslijst gezien. Het bouwjaar van deze wagen is 2004. 4. Klopt. Leg het eens even. Ik vind het plezierig, leuk om zelf onderdelen te maken. Dus ik ben begonnen met een moertje te maken. Toen heb ik nog een boutje gemaakt en dan heb ik nog heel veel moertjes gemaakt. Toen heb ik nog wat grotere onderdelen gemaakt. Op een gegeven moment had ik zoveel onderdelen dat ik denk als ik het in elkaar schroef, dan heb ik een auto. En dat is deze auto geworden. En dan mag je het een Bugatti noemen? Dan is het een replica. Okay. Maar het is in de geest van Ettore. En ik denk ook dat die zo door de mede-Bugattisten wordt geaccepteerd. Dus het is ook niet een commercieel product. Ik zou dit nooit in opdracht voor derden doen. Maar het is een goed machine geworden. Deze was van mijn moeder. En die heeft ze met haar trouwen heeft ze hem gekregen in 1932. Toen zat er nog een racecarrosserie zat er toen nog op. En die is in 1933 is dit carrosserie erop gezet. Mijn vader die was imker. En omdat hij imker was, wou hij bijenkasten kunnen vervoeren. En dat heeft hij dan in de kofferbak, heeft een andere kofferbak op laten zetten. De auto is aangepast aan het vervoer van bijen, zeg maar. Ja, bijen en 's winters repareerde hij radio's. En die konden dan ook zo meegenomen worden. Dat klopt, ja. Ja, burgemeester Verstunt hier tijdens de internationale Bugatti Meeting in Vaals. Wie belangrijk is dat voor Vaals?
Ja, het is natuurlijk een fantastisch evenement wat voor binnen de moeren van Volshand en we zijn toch heel trots op natuurlijk. Het is alleen jammer dat we niet al te veel publiciteit aan dit evenement aan kunnen geven natuurlijk vanwege het feit dat we met heel kostbare auto's te maken hadden en ze hadden aangegeven door de organisatie van nou een beetje low profile heen aanwezig te willen zien. Maar ik denk dat dadelijk met name de deelnemers gevraagd werden van nou wie had er het ervaren in Vols, dan hoop ik dat ze die rally ervaren hadden als een niet te vergeten gebeurtenis en dat ze Vols metnemen over de ganse wereld, want ze komen uit de ganse wereld, hier en nu naar Vols. Zit je zelf autoliefhebber, zei je dit gaat? Ja, ik ben wel autoliefhebber, maar ja, het is natuurlijk niet direct het merk Bugatti waar ze zich op concentreert. Zoiets reiken mijn mogelijkheden niet. Dus ik ben wel geïnteresseerd in auto's, maar het is natuurlijk op zich fantastisch als ze dit heen mogen blijven en zo'n uniek evenement binnen de poorts van Volsas. En ja, ook als liefhebber mag ik zeggen, geniet ze natuurlijk van een merk dat zo'n rijke historie had. Het is allemaal handwerk wat wij zien en het zijn feitelijk allemaal kunstwerkjes hoe we hen kijken. Dus in dat opzicht ja, fantastisch wat de vereniging mogen metmaken. We hebben redelijk goed weer. Het is een beetje fris, maar het is een sportief evenement. Dus ja, ik ben zeer content. En ik geloof dat iedereen die hier naartoe komt een hele leuke tijd heeft in deze omgeving. Wat was eigenlijk de aanleiding om deze meeting te gaan organiseren? Nou, de aanleiding is al een hele tijd geleden. In 1958 was er veel animo in Nederland voor historische auto's. En dat was ook het moment dat de Bugatti Club ontstond in Nederland. En die kwamen op het idee om behalve in Nederland ook internationaal iets te doen. En in 1958, die eerste rally van toen, dat was voor ons de aanleiding om die te herleven. Opnieuw, met allemaal mensen uit heel Europa en inmiddels uit de hele wereld. We hebben hier mensen te gast uit Japan, Nieuw-Zeeland, Australië, Amerika en eigenlijk wel alle landen van Europa. En ja, ongelooflijk dat op het moment dat die mensen elkaar ontmoeten, is er verder geen uitleg nodig. Er is meteen iets. En dat is niet zelden een langdurige vriendschap die daarna ontstaat. Ja. Vaals is situated centrally in West Europe and the only place in the Netherlands where three borders of three countries meet each other. We are very honored to have you here and hope that the memory of your stay will be that it was a special, pleasant, wonderful and speech-making event. Ja, het is afgelopen, maar we worden door alle mensen hier zo ontzettend bedankt. Zowel de deelnemers als ook de mensen in de omgeving, het hotel, de gemeente Vaals. Iedereen die ons hier heeft bijgestaan. De mensen uit het bergdorpje Veilen, niet te vergeten. Geweldig. Het is eigenlijk een droom. Alles is gelukt wat wij hadden bedacht.